politici. Even koffie drinken voordat we weer verder gaan werken. Ik zag je weer wel naast dat je wel. Ik ben alleen maar bezig geweest. En ik heb al aan jullie gedacht. Hopelijk gaat het goed met jullie. Ik laat jullie even zien wat ik aan het drinken ben. Alle tijd humor in te zien.
alles. Kijk, het leven is nooit makkelijk. Zeg, het leven kan altijd zwaar zijn, zolang jij denkt van, ik kan dit niet, ja, dan kan het niet. Maar zolang je mogelijkheden ziet, maar ook dat je humor inziet van het leven. Het leven is, het leven kan altijd anders lopen. Het leven zit vol met verrassingen. En ik zeg ook niet dat ik alles weet, maar soms moet je inspelen op veranderingen. Veranderingen in de situaties, omgaan met veranderingen. Hoe ga je om met veranderingen? Waar zie jij die veranderingen ontstaan? Veranderingen in het leven. Hoe moet je op een gegeven moment aanpassen? Oké, ik beweeg bijvoorbeeld. Kijk, is anders. Stel voor als je een knieoperatie hebt gehad, dan weet je al dat je anders beweegt. Moet je aanpassen aan de situatie. Bijvoorbeeld, heb ik ook mee moeten omgaan. Ik merk dat bijvoorbeeld het verleden had ik mijn rechterknie geopereerd. Ja, weet je, dan moet ik accepteren dat mijn rechterknie zwakker is dan mijn linkerknie. Acceptatie, maar ook wel mee omgaan van wanneer kan je wel tot het uiterste gaan en wanneer niet. En wanneer iets gebeurt, blijf je rustig of ben jij gehaast, opgejaagd en gestrest? Ja, het is belangrijk om rustig te blijven en kijken van, wat kan ik doen? Zo ben ik, weet je. Ik heb mijn schoonvader gevraagd om me wat aan zijn situatie te doen. Ik heb een financieel advies gegeven. Lijkt erop dat hij niet echt luisterde, hij is een beetje eigenwijs. Man van 62. Ik denk dat hij nog een jong is van 20. Dus ja, ik zit te kijken, joh. Ik heb al mogelijkheden gegeven van het creëren van verschillende inkomstenbronnen, joh. Kansen, mogelijkheden in jouw situatie. Oké, waar zie jij geld en hoe verplaats je geld? Hoe verdubbel je van een tientje naar 100, van 100 naar 200 euro? Dat zijn dingen waar ik denk, ja. Jij in Engels noem je het assets. Volgens mij in het Engels noem je inkomstenbronnen. Denk ik, volgens mij is dat zo. Weet je, het creëren van assets en creëren van inkomstenbronnen zorgt ervoor dat je passief vermogen hebt in plaats van werkend vermogen. Zo zie ik het. Ik heb mijn voorkeur altijd naar het creëren van passief vermogen, wat zorgt voor blijvend inkomstenstromingen. Dus ja, weet je, dan kijk je niet meer naar, oh, ik werk per uur voor 10 euro of zo. Ja, weet je, of ik weet niet, sommige mensen werken voor 15 euro of zo. Ja, dat vind ik niet interessant, sorry. Maar ook blijft de inkomstenbronnen waarvan ik denk, ja, blijft komen. Iets wat blijft komen waarvoor je hard hebt gewerkt. Maar dat je nog wat tijd insteekt waardoor je inkomen blijft komen. Dat is een passief inkomen voor mij. Kopje koffie smaakt heel leuk. Ja, ik weet het. Ik weet dat ik ga nog wat mee voor jullie mijn video's plaatsen. Komt er wel mooie video's, zeker weten. Ik weet dat er wel wat nieuwe rollen zijn met het denken. Ik heb jullie beloofd. Ja, I know. Ik ga een kopje. Even water drinken. Nee, maar het leven is niet zo eenvoudig. Zoals je straks ouder wordt, ga je zien. Je gaat dingen zien van nieuwe uitdagingen. Ik zeg altijd, geef niet op, want je moet het zien als uitdaging. Ik kom ook uitdagingen in mijn leven tegen. Zeg je eerlijk, man, ik heb ook een huis. Ja, moet je hoofd echt boven water houden. Ja, je moet toch alles kunnen betalen, moet kunnen leven. Ik lach altijd, ja. Mijn vrouw zegt altijd, ja, je doet er altijd heel makkelijk over. Ik zeg, ja. Ja, ik kom uit de ghetto, weet je. Ik ben al geboren in de achterstandswijk. Ja, wat moet je
je zeggen. Ik zeg, joh, daar kom ik vandaan. Ik zeg, is niet voor om tussen gaan. Wanneer je gewoon ergens vandaan komt, je hebt helemaal niks. En, ja, het is toch anders. Je zegt, ik ben er niet bang voor. Je kan niet. Ik kan het niet slecht hebben. Proost. Ik wens jullie echt een fijne avond. Ik wens jullie echt een hele goede toekomst. En geef niet op. Er zijn genoeg dingen in het leven waarvan wij denken van... Het is nu even moeilijk. Even doorbeten. Even je best doen. Komt het goed. Het komt allemaal goed. Uiteindelijk komt het allemaal goed. Ik ben even aan het nadenken. Ik heb heel veel mensen gesproken. Laatst sprak ik mijn neef. Neef. En een goede vriend van mij, ja. Kijk, ik verplicht geen mensen om te veranderen. Veranderen aan de situatie. Daar kies je zelf voor. En ja, weet je, deze goede vriend en neef, waar ik ook heel graag wel, ja, niet dat hij zeggen graag advies geeft. Soms vragen ze gewoon advies aan mij. Omdat zij het moeilijk hebben, zitten ze vast ergens in een situatie. Wanneer je ouder wordt, krijg je vaak te maken met financiële situaties. Carrière. Je identiteit. Daar zitten mensen ook mee te worstelen. Zo'n dingen waar je als ouder wordt toch naar kijkt. Dan zit ik wel goed. Doe ik het wel goed. En ik merk wel dat mensen wel vaak dingen aan me gaan vragen. Vooral in mijn eigen omgeving. Ik zeg, joh, als je iets niet weet, vraag het gewoon. Ja, vooral mensen in mijn eigen omgeving. Ik zeg, joh, ik help je met alle liefde. En het zijn gewoon dingen waarvan ik denk, ja, ik ben er voor je. Zeg ik ook bijvoorbeeld laatst wat tegen mijn neef zei. Hoe gaat het eigenlijk met je? Hoe gaat het eigenlijk? Je kan wel goed zeggen, maar hoe gaat het eigenlijk echt goed met jou? Ja, hoe is het met je werk? Hoe is het met je opleiding? Hoe voel je? Hoe voel je je eigenlijk? Kijk, je kan wel een baan hebben, je kan wel geld hebben, je kan een auto hebben, je kan een huis hebben. Maar, hoe voel je je? Denk daarover na. En ik zeg eerlijk bij mezelf, ik... merk wel bij mezelf bijvoorbeeld. Ik ga heel open zijn tegen jou. Ik kan wel alles hebben. Kijk, ik heb bijvoorbeeld een huis, ik heb een auto, ik heb huisdieren, ik heb een vrouw. Maar er zijn altijd met dingen wat beter kan. Ik ben altijd streng tegen mezelf. Kijk, als ik niet streng tegen mezelf ben, dan ga ik niet vooruit. Want ik weet gewoon dat ik beter kan. Ik weet dat ik bijvoorbeeld sneller kan. Ik weet dat ik slimmer kan zijn, want ik wil nog gaan studeren. Ja, ik wil nog een masterstudie, zeg je eerlijk. Maar ik ga sparen voor die masterstudie. Dus ik wil altijd kijken naar hoe het straks gaat. Ja, je weet nooit hoe het loopt.